Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Jullie zien hem al staan op de achtergrond. De nieuwe toevoeging hier in het zwembad. En wat voor een. Met een nieuw peutergedeelte en een heuse waterspeeltuin. Die gaan wij natuurlijk uitgebreid testen hier op Landal Landgoed Het Loo. Uiteraard is er ook een recreatiebad met een stroomversnelling en met bubbelbanken. En aan de kleinste onder ons hebben ze ook gedacht met de bouw van dit geheel nieuwe peuterbad. Nou, hier is het natuurlijk allemaal om te doen. De nieuwe waterspeeltuin met heel veel speelelementen, maar liefst 2 glijbanen. En dan heb ik het nog ineens gehad over de Big Splash. En dan deze keer heel goed verzorgen. Oh, het is wel een beetje fris. Dat ik deze keer niet mijn GoPro verlies. Oh, dit is wel een dingetje. Een waardige upgrade heeft Landal Landgoed Het Loo gekregen met deze mooie waterspeeltuin, het nieuwe peuterbad en natuurlijk dit aquapark. En nu is er zeker voor de waterratten onder ons genoeg te doen. Wat vinden jullie van deze upgrade? Laat het weten in de reacties onder deze video. Doe een blauwe duim in de lucht. Abonneer voor meer. En jongens, dan zien wij elkaar de volgende keer. Bedankt voor het kijken.